Ja, Erik Gele, ben ik al horen zingen. Ja. Die ga je zo meteen nog een keer voor zingen, maar du bent nog helemaal niet zo heel lang bezig. Nee, nu bijna 5 jaar. Ja, dit jaar 5 jaar. En waarom ben je pas zo laat begonnen? Ja, ik weet het niet. Geen niet te druk? Nee, ik denk dat ik het iets gedurfd heb, eerlijk gezegd. Maar hij is wel altijd al, du was wel altijd al aan het zingen? Jawel, ja, vroeger aan de voetbalkantines en zo, weet je wel. En je hebt nummertjes voor René Vroger en zo. Maar ja, met een paar joepjes op, dan gaat dat allemaal vanzelf. Ja. Maar in een later stadium ben ik dan met begonnen. Ben ik een keer op de bühne gaan staan. Ja, dat was geweldig. Ja, En toen dacht ze, vanaf nu kon ik er echt dat is wat ik wel. En dan ben ik gewoon mee doorgegaan, ja. Ja, maar hoe heb ze dat aangepakt dan? Toen dacht ze het allemaal neer voor die andere baan? Ja, dat is een keer gebeurd met een nichtje van mij, Saskia Teun, dat is ook zangeres. Ja. En die heeft me Maar een dat keer is die gevraagd. nichtje? Dat is mijn nichtje, ja. Die heeft me gevraagd van, kom eens erbij zonder te bühne. Die had me al een paar keer gehuurd. Heb ik met haar gaan zingen. Ja, van toen af aan, ja, zie verdreigend een album gaan opnemen en alles. En dat is heel snel gegaan, jawel. Ja. Ik vind het leuk, ja. Maar is het niet moeilijk om door te breken? Jawel, op het moment is het heel moeilijk om door te breken, omdat zoveel lui gaan zingen op het moment. Maar ik heb goed niet geluk gehad dat ik een paar goede nummers erbij had. Dat ja, de radio's draaiden het gewoon. Dus het ging heel snel met mij, gelukkig. Ja, toen heb je alweer 4 albums 4 albums. uitgebracht? Dit jaar komt de 4e album uit. Dit jaar in de zomer komt de vierde album uit. Spannend. En wat voor nu allemaal Limburgstalig weer? Jawel, allemaal Limburgstalig. Ja, en de teksten, het zijn bestaande nummers, hè? Die ze op Het meeste zijn covers, niet allemaal. We hebben ook een paar eigen nummers, maar de meeste teksten worden geschreven of door mezelf of door Lou Clermons van de Fiestas. Ja, druk dus. Leuk, ja. Leuk en druk. Heb je nu inmiddels al van die slakken Ik heb het geproefd? juist geproefd, maar ik durf niet door te eten, want ik moet gewoon zingen. Nee, dat moet zo meteen gewoon zingen. Nee, dat is lekker, echt lekker. Het volgende nummer is een ballad, ook wel van die. Dat komt op die nieuwe album te staan. Ja, dit komt op een nieuw album te staan. Dat heet Chat Bedankt. Dat heb ik een beetje geschreven naar mijn eigen vrouw. Maar ja, iedereen kan zich dat een beetje aantrekken wat zijn vrouw geleefd heeft. Dus, speciaal voor die vrouw geschreven? Ja. Oh, dat vind ik wel heel mooi. Nou, wij gaan hier zwijmelen aan de bar. Ja.